Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De overheid heeft een voorstel van de 5 ambtenarenvakbonden naast zich neergelegd. In het voorstel staan verschillende bezuinigingsmaatregelen, waaronder het korten op overtime en een nieuwe salarisstructuur. In totaal moet dat 39 miljoen gulden opleveren, maar volgens de vakbonden blijft de overheid bij haar voornemen om 12,5% te korten op arbeidsvoorwaarden. Juan Laurens, voorzitter van de vakbond Straf, zegt dat dit echter maar 32 miljoen oplevert. Veel ambtenaren willen echter niet inleveren op hun arbeidsvoorwaarden en daarom is er nu sprake van een padstelling. Het Curaçaose parlement is gisteren akkoord gegaan met het inleveren van 25% op het totale arbeidsvoorwaardenpakket. Alle parlementariërs zijn akkoord gegaan, behalve de 2 leden van Corsau de Nostur. Amparo dos Santos zei alleen voor te stellen voor dit voorstel als iedereen 50% van zijn salaris zou inleveren. In het nieuwe plan dat gisteren is geaccepteerd worden de vervoerskosten, het vakantiegeld en de representatiekosten naar 0 gebracht en wordt er gesneden in het bruto salaris. De bezuiniging geldt voor een jaar. Punda en een deel van Pietermaai werd gistermiddag voor enige tijd afgesloten door militairen. Werknemers werden eerder naar huis gestuurd en wegen werden afgesloten. Voor de deur van het paleis van de gouverneur werd gedemonstreerd door 1 persoon. Die verklaarde te manifesteren tegen de huidige situatie en tegen het beleid van de regering. De Consumentenbond heeft de afgelopen dagen onderzoek gedaan naar de prijsverschillen tussen de verschillende supermarkten op Curaçao. Daarbij viel vooral de enorme verschillen in prijs op van alcohol. Het gaat om prijsverschillen tot soms wel 40 gulden. Zo kost een liter whisky white label van ruim een liter bij Bombini Supermarket, Mangusa Hypermarket en Ria Canario 54,95. Bij Boulevard Marketplace kost dezelfde fles 40 gulden meer. Een fles whisky Doers, 12 jaar oud, van 750 milliliter, kost bij Luna Park 52,95 en bij Esperamos 89,25. Een verschil van 36 gulden 30. En een fles Grey Goose vodka van 750 milliliter is bij Van den Twil ruim 30 gulden goedkoper dan bij Best Buy. Gisteren is de 7e verdachte aangehouden in de zaak van de moord op de 50-jarige Venezolaan Angel Rodriguez. Die verdween 7 februari van dit jaar op Curaçao. Op 18 maart werd zijn lichaam gevonden. Uit de autopsie bleek dat hij levend is begraven terwijl zijn handen waren vastgebonden. Alle verdachten zijn Venezolanen. Volgens de politie is het onderzoek nog niet afgerond. De Extra publiceert vandaag veel foto's van opgestapeld afval op straat. De medewerkers van Celicor begonnen vorige week woensdag met hun actie tegen de bezuinigingsplannen van de regering. Gisteren gingen ze weer aan de slag. De komende dagen moet het achterstallige vuilnis worden opgehaald. Maar voorzitter van vakbond BTG, Frans Rissidier, zegt tegen de Extra dat Celicor een gebrek heeft aan geld en materiaal. Celicor heeft te weinig inkomsten en betaalt bijvoorbeeld geen overtime meer. Ook kunnen al enige tijd geen uitzendkrachten meer worden ingezet. De Arubaanse minister-president Evelien Wever-Kroes heeft gisteren gezegd dat de Nederlandse staatssecretaris Raymond Knops van Aruba heeft geëist dat het akkoord gaat met de invoering van een Rijkswet Financieel Toezicht. Als het niet akkoord gaat, komt het niet in aanmerking voor een nieuwe coronalening van 200 miljoen Arubaanse florien. Die lening is bedoeld om de problemen op te vangen die op het eiland zijn ontstaan door de financiële gevolgen van de coronapandemie. Curaçao en Sint Maarten hebben al een Rijkswet Financieel Toezicht sinds 2010, Aruba niet. De minister-president is boos over de eis van Nederland en vindt het ongehoord dat Knops de wet nu wil doordrukken. Ze stelt tegelijkertijd dat Aruba zonder de lening geen salarissen meer kan betalen aan ambtenaren. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.